twee opvallende namen in de selectie van Oranje. Om te maar te beginnen met Van Persie. Hij keert weer terug. Ja, hij keert weer terug. Ik vind nog steeds dat hij behoort tot de beste spitsen van Nederland. En dat is ook de reden waarvoor ik hem geselecteerd heb. Was daar nog, hij zat al in de voorselectie, twijfel over of was het wel eigenlijk voor u al meteen duidelijk? De twijfel zat alleen maar in of hij veel ging spelen bij Fenerbahçe en of hij fit was. Nou, ik heb hem gisteravond gezien, dus hij is fit en dat is ook de reden waarvoor hij erbij is. En sinds dit seizoen echt een paar spelen bij Ajax en nu ook in Oranje. Van der Beek. Ja, Van der Beek is in potentie een uitstekende speler. En het is goed dat hij nu mee kan lopen en laten zien wat hij kan. Ondanks dat hij een foutje gemaakt heeft, vind ik nog steeds dat het een speler is die in de toekomst voor Nederland een hele waardevolle speler wordt. Dus is er voor hem dan ook al meteen kans op speeltijd of is het echt om die ervaring op te doen? Nou, we moeten kijken dit weekend wat er gebeurt met spelers. Hoe ze spelen, komen ze geblesseerd binnen of niet? Zijn ze fit? Dus we moeten echt wachten tot maandag voordat we echt kunnen zeggen van wat we doen. We hebben 24 spelers, dus één speler zal afvallen. Heeft u nog rekening gehouden met de selectie selecteren, met het belang van deze wedstrijden? Want dat belang is wel aardig groot voor Oranje. Ja, maar niet alleen voor Oranje. Alles ligt open. Al hebben mensen daar soms een ander idee over. Maar alles is open. Als wij daar een goed resultaat hebben, dan ligt de druk weer bij anderen. En die druk ligt nu ook bij anderen. Ik ga er niet vanuit dat die andere twee ploegen alles winnen. En het ligt vooral aan onszelf. Nou, we krijgen twee hele belangrijke wedstrijden. En daar moeten we gewoon resultaat halen.